Oké, dus we doen eerst leeuw vallen, omdat die dichterbij is. En daarna gaan we naar de Irene vallen. Een stok. Stokken. Ja. 1 stok, 2 stoks, 3 stoks. Zet dat zo. Oh, dat is echt leuk. Nou, dat gebeurt hè? Ja, valt het mee? Mijn tas, valt dat mee? Heb je belangrijke dingen? Breekbare dingen? Ja, ik ben niks gebroken. Maar het is de camera. Passen jullie op, is echt geluid. Het is breeknat. Alles goed. Alles oké? Ja hoor. De eerste keer. Ja. Je glijdt altijd op die rotsen in het water. Ja. Oké, we zakken hier de trap naar beneden. En dan zijn we bij de leeuwvallen. Eigenlijk bedoel ik leeuwval. Oké. Hij ruikt zo. Banken. Ik ga even rustig zakken. Ja, take your time. Kijk, een rot hier, maar dan moet je niet zitten en zakken. Alright. Mensen, dit is de bekende Labaria slang. Ik had het niet gezien. Zij heeft het wel gezien. All credits go to Roshni. En ik liep vlak ernaast. Kijk. Di ba may nama Eco-Motor? Ik denk aan de kleine slang. Ah, dat hebben we eens gezien. Kijk, dit is nog contra dat hè? Wauw. Ini masih kaku itu kan? Orange crab. Oranje krabben. Mooi. Zeker, zeker. Een traditie. Iya, het is koud hè? Ik ga naar daar. Wauw. Leeuw is koud. Oh, Ben je er, was je eronder? ja. Leeuw is koud. Wauw. Dat wil ik ook. Wat heb ik geladen? You happy? Dit is echt koud. Oké. Dat is wel goed. Niks!
Ja, dat Het is echt beter aan de hand. Go. Je gaat die er aan de willen gaan, denk ik. Je loopt aan wat eraf. Dit is voor een afsluiting. Het voelt als donker. Nova on adventure. Wat heb je hoe moet je die sexy feature maken? We gaan niet eronder. We zijn bang. Kom les op je. Hoeveel graden denk je dat het was? Als het in het gaat is. Boy, ik zou min 100 of zo. Het lijkt een chille 16 denk ik. Het lijkt wel een chille. Ja, 16 graden. No cap, no cap. Nee, dat heeft hij niet. Had ik nog niet. Dat is dikke. Want echt hard conditioner in mijn ogen en brand. Ik moet echt gaan trainen. Maar dat was een krapje. Oké, dat was de rit. We gaan nu naar Irene vallen. Yes. Zijn jullie bang om naar Wil iemand beneden een te beetje gaan? schommelen? Depression people. I'm so depressed for that. Wil je een swingen? Dan ben je een stukje dichterbij van beneden. Ik ben wel down daarvoor. Dat is een goed idee. Hij gaat het zeker doen. Ach, laat me proberen. No. Nature destroyer. Dora is back at it again. No Mowgli. Yes. Yes. Niemand meer? Niemand meer? Nee. Nee? Oh, zij gaat er voorop. Oké mensen, dan zijn we aangekomen op de Irenevallen. Ik wijs het zo meteen. Hier is het. Hi boy. Hi. Allemaal hebben zo'n soort machine. En daar is. Nou. Kan er anders staan. Net. Don't go. Ready? Oh. Ja. Bener tuh. Ik heb gehoord dat Leo van een soldier was. Let me check. Leo was min 100, no? Leo was min 100. Glitch, hey, glitch.
Jammer, jammer. Leo lijkt inderdaad gepower aan deze. Nee, Het is hè? Leeuwna sloot het nou door mijn zakkundig is. Kan ik het een beetje precies inschatten. Inschatten. Nee, dat is een rijtje. Dat is een mooi rijtje. Hierna, als je heen gaat, is het lekker zakken en zo. Maar bij de terugweg rekening houden dat je weer opwaarts gaat. nog mee hoor. Ja, het valt wel mee. Wat meevalt is de afstand. Daar? Ja. Wat meevalt is de afstand. Is het gelukkig niet zo ver. Even opzeten, dat? Ja, even feit. Nee, ik ga even iets zetten. Dat is wel. Oh. Ik denk, dit is van je keer, hè? Niet voor het tweede keer. Zit ik bedoel? That's what I mean. Met Irene En is je hebt het zin om nog een kinderbronsberg. Om jullie. Om jullie, nee. En dan zei je van je gaat voor het bezig gaan, ja. Nee, ik hoef zin om nog Irene. Irene heb ik bij twijfel net. Ik kan anytime hier komen, maar Irene ga ik niet zo. Hij is nog steeds een beetje. Ja, Yes. je komt. Dan kom Shamir op de arm naar Shamir. En Je ik hebt kijk, toch gevraagd om te gaan, hè? en ik kijk juist naar Shamir. Baby, cold please, cold please. Als een India. Oké, guys, ready? We gaan move. Ready, steady, go. Hier is vlak, hier is. Hi. Somebody's watching me. Dus mensen, Irene vallen. Niet zomaar heeft hij dat gezegd. Irene is een Ja, maar als je een strijder bent, dan ga je lukt het het wel wel. kunnen, ja. Het is echt een faal om 1 keer te doen. Ik zou het niet aanraden als je het om nog een keertje te doen. Maar als je het hebt gedaan, dan kan ik wel zeggen dat je ready bent om Valsberg te beklimmen. en dan kan je van mee praten. Ja, ja, en dan kan je van mee praten. Dus dat is een goede Ja. Met tip Rick dat ik Astley, wil. never gonna give up. Never gonna give up. Oké, nu gaan we lekker eten. Oh. Yeah, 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 yeah. Team onder leiding van Dustin en Ja, Captain Flies. En kijk- Veilig thuis. Veilig thuis. Beleid. Damn, jullie hebben me opgegeven. Hey. Achievement unlocked. Unlock. Weet je, hoe koud het straks gaat zijn. Moet je beginnen niet te denken om te gaan paden. Maar binnen in dat huis is warm. Nou, maar water dan?